Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Odile van Aanholt goud heeft gewonnen. Dat is nieuws vanaf de Olympische Spelen. Zeilsters Odile van Aanholt en Annette Deutz hebben vandaag de gouden medaille gewonnen op de Olympische Spelen. Dat gebeurde na een heel bijzonder slot van de beslissende race. Van Aanholt is Curaçaose en kwam ook voor ons eiland uit in verschillende internationale wedstrijden. Ze doet voor de Olympische Spelen mee onder de Nederlandse vlag. De vrouwen schatten de finale verkeerd in en dachten al bij de finish te zijn, terwijl ze nog een stuk verder moesten varen. Toen Van Aanholt en Deutz over de streep kwamen, was het daarom nog niet zeker of ze hadden gewonnen. Na lang wachten en veel onzekerheid bleken ze toch voldoende punten te hebben voor de gouden medaille. Pas bien. Druk op Sint Maarten in Enya dossier. Dat gaat over de regering van Sint Maarten die door de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten is verzocht om er alles aan te doen om het parlement ertoe te bewegen nog voor de verkiezingen van 19 augustus goedkeuring te geven aan de Enya-oplossing. Gebeurt dat niet, dan komt de verzekeraar alsnog in de gevarenzone en ligt zelfs faillissement op de loer. Dat meldt Extra vandaag. De krant zegt dat de boodschap inmiddels luid en duidelijk in een brief is overgebracht aan de regering van Sint Maarten. De Staten van Curaçao hebben op 29 februari al ingestemd met het hoofdlijnenakkoord. Global Oil stelt acties voorlopig uit. Volgens een persbericht van het ministerie van Algemene Zaken heeft minister-president Pik Pisas gisteren rust gebracht in een impasse tussen Aqualectra en Global Oil. Dat dreigde een gevaar op te leveren voor de stroomvoorziening op ons eiland. Het gaat om een conflict over de levering van extra capaciteit aan Aqualectra tijdens periodes waarin dat nodig is. Onderhandelingen hierover waren vastgelopen, maar Pisas heeft gevraagd aan Global Oil deze maand geen acties te ondernemen en tegelijkertijd laat hij een onafhankelijk onderzoek uitvoeren. Katamaran zonder papieren. Personeel van SOAW, SVB, BAP, MEO, politie en het team van de Maritime Authority of Curaçao hebben een controle uitgevoerd op een katamaran die een sunset-trip wilde uitvoeren met toeristen op Rakkerput Abau. Maar dat mocht niet omdat niemand van het personeel de benodigde papieren daarvoor heeft. De autoriteiten hebben al 3 keer eerder een waarschuwing gegeven, maar daar werd niks mee gedaan. Nu moest er worden gewacht op iemand met de juiste papieren en daarna kon er een sunset trip worden gehouden die niet verder mocht gaan dan het Spaanse water. De kustwacht is extra alert. De woordvoerder van de kustwacht, Shalik Clement, heeft het laten weten dat de kustwacht, zoals we dat weten, altijd alert is op situaties die op zee kunnen voordoen. Maar door de situatie in Venezuela na de verkiezingen van afgelopen zondag en de onlusten die daardoor ontstonden, is men extra scherp op de situatie op zee. Volgens de kustwacht wordt er goed gekeken of er illegale Venezolanen naar Curaçao proberen te komen. De minister-president van Aruba, Evelien Wever-Kroes, had al eerder gewaarschuwd voor het feit dat veel Venezolanen hun land willen ontvluchten vanwege de onlusten en daarvoor naar Bonaire, Curaçao of Aruba willen gaan. Nieuwe staatssecretaris op bezoek, dat is de nieuwe Nederlandse staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties, Zsolt Szabó. Hij komt binnenkort op bezoek. Hij zal zijn eerste bezoek brengen van 11 tot en met 16 augustus aan Aruba, Curaçao en Bonaire. Later wil hij ook de bovenwinden bezoeken. Op dinsdag 13 augustus komt hij naar Curaçao. Hij praat met allerlei mensen uit de politiek, zoals de gouverneur, de premier en de ministers van het kabinet. Ook de statenvoorzitter zal hij spreken. Hij krijgt een tour langs belangrijke economische ontwikkelingen op het land. En hij zal spreken met mensen van de Nationale Hervormingscommissie en de president van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Daarna gaat hij verder naar Bonaire. En dan gaan we nog naar een grote brand in Quirindongo Abau. Die vond gisteren plaats. De brandweer moest uitrukken nadat er een melding was binnengekomen van een grote brand in de Kaya Chapi. Er stond een deel van de mondi in brand en ook een auto had vlam gevat. Het vuur dreigde over te slaan naar andere huizen, maar de brandweer was op tijd aanwezig en de vlammen konden snel worden gedoofd. Uit eerste onderzoek blijkt dat er iemand koper aan het verbranden was
en daarna breidde het vuur zich snel uit. Even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Sint Maarten, want na enige onduidelijkheid blijkt dat parlementariër Hakeem Arendel daadwerkelijk is gearresteerd. Er vonden eerder deze week controles plaats in zijn kantoor, maar gisteren werd duidelijk dat ook de parlementariër van de United People's Party is gearresteerd als onderdeel van een lopend onderzoek naar vermoedelijke stemfraude tijdens de parlementsverkiezingen van 11 januari. 2 andere personen zijn ook aangehouden en er wordt nog verder onderzoek gedaan. Het gaat allemaal om het feit dat het Openbaar Ministerie de 3 ervan verdenkt dat ze een criminele organisatie hebben gevormd met als doel het kopen van stemmen ten gunste van Arendel. En het Openbaar Ministerie benadrukt dat stemfraude en stemverkoop ernstige misdrijven zijn. De UPP heeft laten weten dat ze achter Hakeem Arendel staan en benadrukken dat hij niet is veroordeeld. En tot dat moment, als dat er überhaupt komt, blijft de partij achter hem staan. Dan gaan we naar Bonaire, want daar is een nieuwe gezaghebber, John Soliano heeft de functie overgenomen van Reynolds Noli Oliana. En dat betekent dat Bonaire een nieuwe gezaghebber heeft. Dat is eigenlijk gisteren al gebeurd. Maar aanstaande zaterdag wordt de hele bevolking van Bonaire uitgenodigd om dit belangrijke moment bij te wonen en te vieren. Dat gebeurt van 6 tot 9 bij Kokari in Rincon. En de twee hebben samen een video gemaakt die op sociale media is gedeeld. Mi periode como gezaghebber a llegar a un final. Taba de un periode camino me sirvi mi comunidad dignamente. Mi te laga Bonaire de un bom man. A mí como John Soliano, entrante promedio, que lo toma el cargo de función de gezaghebber in dat público Bonaire. Con ganas de servir mi comunidad ferviente y motivar para servir y darle stap para seguir para adelante. Já sabrá nos que invitar a gente pueblo de Bonaire para celebrar junto con nós el traspaso de gezaghebber. Nós te guardamos de 6 horas para 9 horas na Kokari na Rincon. Y celebrar con nosotros el traspaso importante aquí para la comunidad bonaireana. Nós te guardamos. Dan gaan we naar Venezuela. De Amerikaanse minister van Buitenlandse Zaken, Antony Blinken, heeft laten weten dat er wat hem betreft onweerlegbaar bewijs is voor verkiezingswinst van de oppositie in Venezuela. Dat heeft hij gisteren bevestigd. Volgens hem betekent dat Edmundo González Urrutia de winst op zijn naam kan schrijven en niet de huidige president Nicolás Maduro. De oppositieleider Maria Corina Machado is inmiddels ondergedoken omdat ze vreest voor haar leven. Maar Amerika heeft een duidelijke statement gemaakt door te zeggen dat gezien het onweerlegbare bewijs het voor de Verenigde Staten en bovenal voor het Venezolaanse volk duidelijk is dat de meeste stemmen bij de oppositie zijn behaald. Wat dit betekent is nog onduidelijk, want er is sprake van een zeer
onduidelijke situatie in Venezuela, waarbij Maduro zegt dat hij de verkiezingen heeft gewonnen en Amerika en ook andere landen daar niet mee eens zijn. Dit was Extra Journaal. Het allerbeste. Tot maandag. Tot ziens. Dag.